mevrouw die straks komt, die ken ik van vroeger. Die kwam wel eens op het hoofdgebouw. Ze is een bekende architecte geworden. Ze werkt aan de verandering. Samen met de veranderaars van de gemeente wil ze de hele boel hier op de schop nemen. Zo'n project, zo gewaagd, zo ambitieus. Ik kan er naam mee maken voor eens en altijd. Maar ik ga niet terug naar dat zwarte gat. Protestantse apen liggen in bed te gapen. Mijn zussen waren weg. Ik ging weg. Iedereen ging weg. Alsof ze een grote kuil hebben gegraven en alles van de mijn erin hebben gekieperd. Alle jongens die keken naar mij en eentje vroeg aan mij om te dansen. Knowing me, knowing you, there's nothing we can do. Gebouterd in de wolken, dicht bij de hemel in Rotterdam. Dat is mijn ultieme droom. En nu mag ik de boel gaan vertimmeren in Spekkelserijden. Of all places.